De Groene Revolutie. En ja, dan is er eigenlijk maar één partij die geen enkele restrictie stelt. En dat is toch de SP. Want de PvdA, ja sorry, de PvdA, ze beginnen nu ook te roepen dat ze voor regulering zijn. En dat is mooi. Maar ze erkennen nog niet dat het ieder van jullie zijn persoonlijke vrijheid is om uit te maken wat je wil eten, roken, drinken, geloven of voor filosofie of voor politieke richting wil aanhangen. Dat is up to you. En de PvdA die wil dat nog steeds een beetje reguleren. Het THC-percentage vastleggen, toch maar weer besloten clubs. Oké, die wietpas schaffen we af, een beetje geëmmersus en zo. En alleen de SP zegt van, dat moeten de mensen zelf weten. En de staat is er om de mensen te dienen. En om te faciliteren wat die mensen willen. En als 10% van de mensheid wil blowen, dan is dat zo. En dan gaat de staat verder geen ene wallenwoord aan. En omdat we nou toch in Amsterdam zijn, even een heel simpel dingetje. Beste Amsterdammers, laat je niet castreren door die Haagse heren. Er is geen stad zo mooi, met een bevolking zo mooi, toerisme zo mooi als Amsterdam. En die toeristen brengen jaarlijks 5 miljard euro in het laadje hier in deze stad. 20% daarvan gaat naar de koffieshop. 22% gaat naar de wallen. En als je dat gaat afknijpen, dan verliest Amsterdam zijn glans. Het gaat er niet om dat al de mensen naar de hoeren gaan of naar de koffieshop moeten gaan. Het gaat erom dat het kan in Amsterdam. En als je het gaat afknijpen, dan verliest Amsterdam zijn magisch centrum areool. En dat is heel belangrijk, want daar komen de mensen voor. Voor het idee dat het hier zou kunnen en dat het hier mogelijk is. En dat moet je niet van je laten wegnemen door een aantal jaloerse Hagenezen. Want welke toerist, sorry voor de Hagenezen hier, maar welke toerist die naar Nederland komt, denkt dan van ik moet naar Den Haag. Je gaat naar Amsterdam. Dat is de stad. En dat moet je niet laten afnemen. Laat je niet castreren door de hoge heren. Stem zo links als die kan. En wat mij betreft, stem SP, Roer voor president. Alsjeblieft, ik dank jullie wel. Dankjewel, Wenner.